Bij een optocht van Ben van de Grijde waard op feestelijke wijze de start van de bouw van het MFA Jistrum viert. De nieuwe multifunctionele accommodatie jouwt plak aan 8 organisaties die het haar daarvoor inzet hebben. Vanwege de hegelbrindende kosten moesten de plannen wel flink verhoren worden, maar het resultaat stemt tevreden. We hebben met alle gebruikers goed kritisch jongen van wat hebben we echt al je nodig. Maar daarnaast ik gewoon jongen van wat kunnen we multifunctioneel van elkaar broeken. Wat we net nodig hebben, dat maken we dan net vregen. En de gemeente steekt heel veel geld er nou in. En wie had zoiets van, ja, dan mag je schaars omgaan met de ruimte die je hebt en het budget. Van het Rockmeester, maar deze stad. Nou, wat we dingen hebben is, ja, het budget is op een gegeven moment er is ook nog meer geld beschikbaar gesteld. En dan hebben we het echt over een dikke size, zo'n miljoen. En daarmee kunnen we realiseren wat nodig is voor Jistrum. En daar hebben we alweer wat je nou bouwt wordt. De bouw van het haast 6,5 miljoen euro kostende complex zal ongeveer rond maaien takken hier dwaande wezen. De organisaties uit Jistrum kunnen net wachten om ze dan inloeken maaien in het volslijn nieuwe gebouw. Geweldig natuurlijk, dat aan Joost A, B en C, want we hebben 2 orkesten, bij elkaar hier repeteren kunnen in het gebouw. Een mooi nieuw gebouw en voor iedereen is de ruimte en voor uw instrumentarium is de ruimte, voor uw slagwerkkaart is de ruimte, voor het archief is de ruimte. Ja, dat is gewoon geweldig. Maar dat staat nou overal en nergens bij iedereen thuis en we hadden er heel veel zin in. Wij als dorp kunnen weer verder. En wij gaan nou weer een toekomstbestendig gebouw aan. Waar we met het dorp weer verder mee kennen. Ja, ik vind het geweldig dat we je steen joert om het begin van die bouw mooi te maken. Het gaat heel wat voort in hier gewoon. Het is geen makkelijk proces. Het is echt een aantal jaren worden. Maar vooral door de inzet vanuit het dorp. Mierskip, ja, steen weer.